Het is feest hier bij Rode, want het maistoernooi is in volle gang. Vanavond staat er wel iets heel bijzonders op het programma. Het One Point toernooi. Mede mogelijk gemaakt door Smart Way Engineering. De regels? Super simpel, maar knijterhard. Er wordt namelijk maar één enkel punt gespeeld per wedstrijd. En al die bloedfanatieke deelnemers die jagen op de hoofdprijs van €500. Wie behoudt zijn stalen zenuwen en wie druipt eraf naar één balcontact? We gaan het meemaken. Hoe kwamen jullie op dit idee? Nou, onze voorzitter kwam eigenlijk op het idee. Ronald had van Melbourne dit gezien en zei dat gaan we doen met het maistoernooi. In Melbourne hebben we natuurlijk gezien dat een amateur het op kon nemen tegen een topsporter. Wat denken jullie? Een amateur gaat zeker winnen hier. Het is in volle gang. Wat is je eerste gevoel? Nou, ik moet zeggen dat het geweldig is eigenlijk. We hadden geen idee hoe het zou gaan verlopen. Maar moet je kijken, al die mensen heel enthousiast. Ze doen allemaal mee. En als ze verliezen, dan zijn ze toch wel teleurgesteld. En als ze winnen, dan zijn ze echt euforisch. Dus wat dat betreft. Je hebt de eerste ronde overleefd, dus je zit bij de laatste 32. Hoe voelt dat nu? Ja, wel een beetje dubbel, want ik moest tegen mijn competitiemaatje en via het net wist ik toch mijn punt nog te scoren. Dus ik ben wel blij dat ik door ben, dus we gaan zien hoe ver ik ga komen. Blootsvoets het One Point winnen, hoe voelt dat nou? Nou, niet gewonnen, want het was de eerste ronde. Maar het voelde eigenlijk wel net of het vakantie is. Dus. En heb je ook nog een meest gevreesde tegenspeler? Meest gevreesde tegenspeler? Ja, ik denk Niek van der Leeuw, want die maakt alles mentaal. Dus die zit al voor de wedstrijd in mijn hoofd. Oké, en wie hoop je te loten in de eerste ronde? Ik hoop jou. Nou, dat hoop ik ook. Hey, en de laatste ronde speelde je tegen onze trainer Stan. En je won. Ja, maar hij heeft ook training gegeven. Hè? Ik heb van hem geleerd, dus ik had geluk. En hij was nog niet warm. En nu, denk je dat je met die hoofdprijs er vandoor gaat? Als ik van Stan kan winnen, weet je het nooit, hè? Lieve, 3 rondes al door. Wat gaat er door je heen? Nou ja, nu vind ik het eigenlijk wel spannend. Ik dacht eigenlijk, 1 puntje, dat lukt wel. Maar ik dacht toen die tweede ronde tegen Bas. Nou vond ik het wel spannend worden. Ja. En nu ook Riekes verslagen. Ik bedoel, je hebt niet de minste tegenstanders, of wel? Nee, zeker niet. Maar ik moet zeggen, voor mij ook een beetje geluk hier en daar. Stel je voor, je gaat echt met de prijs naar huis. Wat ga je er dan mee doen? Nou ja, ik denk misschien voor wat mensen een drankje kopen en de rest, dat moet ik nog even bedenken. Rens, we hebben al een aantal goede punten van jou gezien. De finale van het One Point toernooi. Hoe voelt dat nou? Ja, zolang je gewoon voorhand slijst en backhand slijst, kan je ver komen. Alleen maar terugduwen, verder niks. En volgend jaar weer, of kan je dat nog niet zeggen? Ik denk van wel. Ik denk dat het wel een geslaagd evenement is.